Gandalfie. Hé, hey, mooi. Ja. Nou, kom maar. Nou, die zijn echt door het dolle heen. Zo, hallo lieve vrienden. Hele goede zondagmiddag. Ja, ik moet voor de zoveelste keer weer met de hondjes eruit. We zijn vanochtend vroeg al in de tuin geweest. Nou zou ik eruit en toen begon het me toch te plezen. Wow, nou bekijk het maar, jullie wachten maar. En nou is het weer zo goed als droog, dus ja, dan ga ik zo meteen er even tussendoor. Ik heb wel mijn snowboots weer aan, want het zijn allemaal weer plassen natuurlijk. En ja, daar moet ik ook doorheen. Ik kan er niet omheen, want ik moet in een, ja, naast een stoepbrand lopen. En ik denk dat jullie dat, als jullie even teruggaan naar beneden om mijn vlog te bekijken, dat ik met de hondjes uitloop, of van de zomer met Rijka nog, dan zie je dat ik naast een stoepbrand loop. Nou ja, daar ligt dus natuurlijk water naast. Dat is wel groot. Ja, lieve schat. Ik hoor je. Gandalfie. Hé, mooi. Ja. Nou, kom maar. Hallo. Hallo kerel. Ja, hallo kerel. Oh, jonkje toch, hé. Ja. Hoi, Dickie. Oh, kom maar. Ja, dan moet je even naar de kant, dan kan ik er ook weer door. Ja, anders ga je op mijn voet mee liften, hoor. En dus, maar ja, ik zal, ik wens jullie natuurlijk ook natuurlijk, dat vergeet ik helemaal. Welkom bij een gloednieuwe vlog, ja. Dus we gaan er gewoon weer voor. En ja, ik moet natuurlijk weer renderen en ik krijg geen visite. Ik zit gewoon weer alleen ook, dus ja, lekker belangrijk. Dan kan ik tenminste mijn gangetje gaan. Ik kan tenminste voor jullie aan de gang gaan. Hè, om filmpjes te renderen, et cetera. Ik moet deze camera weer leeghalen. Moet ik ook weer in mappen zetten. Dus ik heb nog genoeg te doen voor jullie. Ja. En dat houtje van de straat. Om alleen nog de hondjes even uitlaten. Nou, zo meteen de televisie erbij aan. Lekker gezellig. Yay. Ja. Met allemaal mooie kerstfilms, dus wat wil je nog meer? Ik geniet daarvan. Nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, ja, en deze, ik weet het niet hoor, of die het nog wat doet. Ik weet het niet. Zo, moederziel. Zo, moederziel. Ja. Ik weet het. Ik kan niet weten. Het water wordt ook al troebel. Ik zie nog maar steeds één worteltje. Er gebeurt niks. We horen gewoon mensen. Ja, nou ja. Dames, er is niks. Klaar. Dames, nee. Rijka en Elwing. Nee, er is niks. Er is niks. Nee, de kleinste heeft het grootste woord, hè? Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Het zal bij jullie ook wel zo'n rot weer wezen en vannacht storm dat je er amper door kon slapen. Want echt, mijn hemel, dan hoorde je dat we kletteren en dan hoorde je dat we vallen. En het gierde hier om mij heen. Het was vreselijk. Ja, maar het is nou weer gaan leggen, dus we gaan er doorheen. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles en tot later. Doei!
Ja, een hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag alweer maandag 28 december en we leven om 14:26. Ik ben er al geruime tijd eruit, want Astrid is boven bezig. Ik heb net Alwin aan het borstelen geweest. Mijn hemel, ik heb het even laten leggen speciaal voor jullie. Kun je zien wat er van afkomt en het blijft komen, hè? Kijk, haartjes van Elwing. Hé, ga er weg, gek. Straks hangt het aan jou, malle meid. Maar dat komt allemaal van Elwing af. Nou ja, en dan moet die nog. Ja, nou moet die nog eventjes gekamd worden. Hé, dametje. Ja. Heet koud of zo? Je zit te trillen, malle meid. Maar in ieder geval, ik ben er helemaal blij mee. Ook een nieuwe mobiel besteld. Die komt er in januari aan. Dus daar ben ik ook blij mee. Dan moet ik ook zien waar mijn simmetje zit. Want met deze heb ik dat allemaal zelf niet gedaan. En anders moet ik er mee naar Vodafone winkel. Want dat doen ze wel. Enkel, je mag niet naar binnen, moet je hem afgeven. En dan doen hun dat voor je. En dan, ja. Beetje acradabra, een beetje krom allemaal, maar in ieder geval, dat komt wel goed allemaal. Ik kreeg vandaag nog een, nou ja, ik moet een kerstkaart voorstellen, maar ik vind dat het is meer kunst. En ik ben niet zo kunstachtig wat dit er gaat, nee, ik vind het niet echt tenderend. Maar ja, ieder zijn smaak. Kreeg ik van mijn mannetje zijn pleegmoeder. Pleegmoeder denk je dan? Waar is de pleegvader dan? Ja, die is ook al overleden. Ja, die is ook achter mijn mannetje aangegaan. Pleegmoeder leeft dus nog, maar ze schrijft mijn naam verkeerd. Schrijf maar op. Pak pen en papier. En dan schrijft ze de C van Cornelis. De O van Otto. Nog een keer de O van Otto, de R van Richard, de I van Isaac, de N van Nico, de A van Anton. Zo heet het niet hoor. Nee, dat is helemaal brik. En ik heb het er al, iedere keer meld ik het weer van je schrijft dat verkeerd. Schrijf het even opnieuw op in je boekje. Kennelijk, ja, wordt zij ook dementerend of wat dan ook. Ik weet het allemaal niet wat dat is, maar in ieder geval, ja. Het zou zomaar kunnen, hè? Ja, nou, hier. Hoe mooi, hè? Mooi plaatje zo, hè? Ja, vind ik van wel. Echt schitterend. Nou ja, gaat ze weer weg. Nou ja, oké. Moeten ze zelf weten. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen ook welkom bij een nieuwe vlog van Corina en de Bitterboel. Ik ga weer zo meteen druk aan de gang voor jullie. Als ik mijn bureau weer even schoon heb gemaakt, want nou ligt er ook eentje op mijn bureau. Met ditje een kandels. Ik weet niet of jullie dat, ja, dat zien jullie. En dus ja, en dat mag eigenlijk niet. Ik wil niet hebben dat hij daar ook zit. Achter mijn scherm mag, maar daarvoor niet. Maar ja, dat komt zo wel. En de dames die zijn oh zo wild. Het lijkt wel of er stormen komt is weer. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, ze zijn echt door het dol heen, die twee. Echt. Moeten jullie naar buiten? Hé, rustig maar. Rustig. Hey. Zo dan. Nou, die zijn echt door het dolle heen. Ja, en Rijka die is ook zo snel. Geweldig. Nou ja, laat maar even uitrazen. Ja, toch? Laat maar gaan. Met die banaan. Ja.
Jongen, nog aan toe. Echt geweldig, die twee zo. Maar oké, ik ga aan het werk voor jullie. En ik zal de boel hier even nog opruimen. Die kaart kan opgehangen worden. En de telefoon moet weer daar in de houden. Dat komt later wel. En zoals ik al zei, Astrid is er, hè. Ja, onze Astrid. Maar ja, ik heb deze week ook maar weer één keer hulp. Want ja, vrijdag is het nieuwjaarsdag. Dus ja, hoe het... ik hoop dat mijn lichaam het een beetje goed wil werken. Dat ik dan zelf nog de stofzuiger hier doorheen kan gooien. Want anders weet ik het niet. Nee, want de afgelopen week... Ik was ook niet vooruit te branden, niet in orde. Lang op bed blijven liggen omdat je niet in orde bent. Misselijk, hoofdpijn, ja, ga zo maar door. Spanningen, ja, komt er allemaal bij, hè, in deze tijd. Dat hou je. Maar oké, ik zou zeggen, geniet van alles en doe het met een lach. Doe ik verder zo. Ik probeer altijd vrolijk te zijn en door te gaan. Ja, je moet wel, toch? Ja, dus ik zou zeggen, geniet en tot later. Doei! Een hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag alweer, moet ik even denken, dinsdag. Ja, de 29e december. Nog een paar dagen en we zitten weer in het nieuwe jaar. Maar in ieder geval, van harte welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Rijker die zit, staat weer in de vensterbank half. Met de voorpoten en de achterpoten op de kachel. Elwing ligt hier onder de stoel. Moet toch maar kunnen. Kandolf, die is boven. Wat die heeft, ik weet het niet. Maar die begint ook af te takelen. Dat ga ik wel door. Hij laat die troep achter wat ook Eeuwen achterliet. Maar hij ziet er verder niet ziek uit. Maar we denken, Astrid en ik, dat het door ouderdom komt. Of het zo is, Joost mag het weten. Maar hij eet, doet alles nog, maar hij wil gewoon nog niet naar buiten. Waarom niet, weet ik niet. Misschien dat ze me wel laten schrikken met zo'n knalletje, dat kan ook. En daarbij, ja, rond deze tijd hielden we de katten altijd sowieso al binnen. Want je wist maar nooit wat ze konden doen. Maar in ieder geval, ja, het is gewoon erg. Ik heb ook eens een keer een kat verloren vroeger. Ja, wij dan niet, maar er waren buren. Die had ook een lieve kat en daar hebben ze maar een rotje achter in je kontje gestopt. Nou, hallo, wat moeten ze bij jou doen? Weet je er ook niet meer waarschijnlijk. Een kat sowieso niet meer, want die is veel te klein. Maar, oh jongens, degene die dat ooit heeft durft te flikken, die is nou ook volwassen. Nou, ja, het was toen nog een kind. Want wij waren ook nog kinderen, ja. Maar zoiets doe je niet. Het zijn dieren. Blijf van dieren af, sowieso. Blijf van dieren af. En blijf van een ander af. Ja, hou je handen thuis. Simpel. Maar oké, ik ga mijn diertjes uitlaten, want ik verwacht ook Sandra vanmiddag weer. Ja, dus of vanavond, ik weet het niet. We zien het wel, maar ik heb ook nog druk. Even hier de boel weer in elkaar zetten en ik moet proberen vandaag 2 vlogs in elkaar te zetten. En ik moet in de wachterij op YouTube nog het een en het ander even veranderen. Als ik het voor elkaar krijg, dan komt dat ook goed. En morgen moet ik boodschappen doen, vandaar dus 2 filmpjes in elkaar zien te zetten. Ja, maar dat komt wel goed. Ik ga eerst nou met de hondjes weer uitlopen. En waarom ik jullie niet meeneem? Nou ja, het is iedere keer hetzelfde blokje. Hoef ik jullie niet mee te nemen van de zomer maar weer iets. Want ik ben nog steeds ook met Elwing bezig dat die buiten wat meer beter luistert. Want binnen doet ze perfect, maar buiten nog niet helemaal. Ik weet dat. De ene keer wel, de andere keer niet. Het is maar net hoe het kop staat. En dat is bij Rijker trouwens net zo hoor. Ja, die boeit het ook niet altijd. Maar in ieder geval, maar die is een puberen. En ik denk dat zij daar ook weer mee bezig is. Die tijd heeft ze niet kunnen nemen waar ze was.
Ze heeft niet haar eigen uit kunnen leven. En ze komt dan buiten, ze kan eruit leven als ze wil. Dus ja, we gaan er gewoon weer voor. En die, ik denk dat die het niet doet. Er zit nog steeds één worteltje aan en die is nog steeds piep, piep klein. Ah, die doet het gewoon niet meer hoor. Nou ja, die gooien we dan vandaag wel weg. Er is al een worteltje naar beneden gevallen. Die zit daar. Nee, we wachten het toch nog maar dan even af. We weten het niet. Ik zie ook in het midden niet stukjes hangen. Normaal zie je dan die worteltjes komen. Hè? Van vroeger zaten we iedere dag er even naar te kijken. Van mam, daar komt weer een. En daar komt weer een. Ik zie dat nou niet. Zonde. Maar oké, ik zou zeggen lieve vrienden, geniet van jullie dag. Het doet met een lach. Ja, wij gaan er ook vandoor. Dan gaan de buurtjes met een plantje in de handen. Nee, ook altijd leuk. Ja, toch. Mijn rollator staat al klaar, dus ik doe mijn vest dicht, jas aan. Tenminste, sjaal om mijn jas aan en ga met die banaan. Ik zou zeggen, tot later. Doei! Ja, lieve vrienden, ik ben ook net weer thuis hoor. Maar we zijn er weer even. Ik was even met de honden uit geweest. Moet ook gedaan worden. En het is inmiddels alweer 19:38 uur. Sandra is geweest vanmiddag. Ik heb een vlog af. Tenminste, niet een normale vlog hoor. Maar een... hoe moet ik dit zeggen? Even denken. Nou ja, een hele mooie vlog. Laat ik het zo maar gaan zeggen. Ja. Wel met moeite en pijn, want ik kwam wat te kort en dan heb ik me nog bij moeten maken een aantal. Dus dat was eventjes, blik op oneindige werken. Dat al met al, ja, toen had ik het in een door van 10 of 7 uur, ik moet opschieten. Dus ja, ik, het staat al op YouTube ook, maar voor 31 december 14:30. Dan komt hij online, althans wat Facebook, wat YouTube doet, hè. Maar ik moet ongeveer nog zo eentje maken. Maar dan voor mijn 50 plus groep. Ja. Dus dat wordt me wat. Yeah. Nee, komt goed, zal ik zeggen. Ik hou gewoon volgorde moet. Ja hoor. En dat komt ook wel prima in orde. Enkel die doe ik dan morgenmiddag. En dan moet ik tussen de... dingen door, ja, ik moet nog een vlog maken, een normale vlog, maar ik hoop dat het goed komt. Maar oké. Ik wens jullie in ieder geval een hele fijne, liefdevolle avond. Ik moet nog eten, ik heb broodje klaargemaakt. Bakje koffie erbij. Ik hoef nou momenteel geen wijntje, geen zin in. Komt later op de avond misschien wel. Maar ik ga lekker broodje eten en een bakje koffie. En ga ik lekker even televisie kijken, even weer mijn hoofd leegmaken. En dan zal ik weer verder aan het werk met van alles en nog wat. En ertussen door televisie kijken, want er komt weer een kerstfilm vanzelf. De kerst is voorbij, maar er komt nog wel een kerstfilm. Ja, op RTL 8. Ja, hartstikke leuk, hartstikke mooi. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van je avond. En voor later op de avond uiteraard. Welterusten, slaap lekker met mooie dromen, ook namens Elwing die daarnaast zit, Rijka die net op de bank springt en Kandalf die in de gang zit eten. Dus ja, toch perfect allemaal, dus ik zeg lieve vrienden, geniet ze en tot aan de andere kant van de nacht. Doei!